kom bij de mis. Ja, ja, we gaan gewoon door, hè. Sissi, nostra Siggy, gewoon doorgaan. Siggy. De volgende, Siggy. Proximo, mag het ook zijn. Oké. 10 en mister. Ja, hier hebben we weer 2 kaarten die broer en zus van elkaar zijn. Waarom? Want we merken op dat er hier alleen maar een sterretje staat, dus deze kaart kan alleen maar naar zelfstandige naamwoorden gaan. En hier zien we een balletjeslikker, die alleen naar werkwoorden toe gaan. Op deze 2 kaarten kunnen we duidelijk zien dat de zelfstandige naamwoorden groen zijn. Alle werkwoorden rood. Oké, we gaan eerst eventjes moeten behandelen. Ook wou ik even laten weten, terwijl 10 2 betekenissen heeft voor hetzelfde geluid, op deze kaart hebben we 2 geluiden voor dezelfde betekenis. Zie je hoe scheikundig dit in elkaar gezet is? Want van de 6 onregelmatige werkwoorden hebben we 3 groepjes van 2. Oké, even met moeten er vandoor gaan. We nemen de eerste persoonsvorm, herinner je? We moeten het met allemaal doen, hè? Met me, met Bob, met met nos. Ja, natuurlijk toch. En ook met jullie en ze. Met allemaal, daar gaan we. Ik moet werken, hebben we al gehad, hè? Traga. Mi, mister, traga, waar de werkwoorden staan. Nou, ik moet gaan werken. Kom op, met mij. Mi, mister, bij, traga. Ik moet niet gaan werken. Min, mister, bij, traga. Lees samen met mij mee, hè? Oké. Ik moet komen werken, met komen, bin. Mi, mister, bin, traga. Ik moet niet naar huis komen. Volledig woordje. Min, mister, bin, kas. Ik moet lenen via geld plaka. Mi, mister, via plaka. In de vorige lessen hebben we geleerd dat willen en kunnen een a-klank hebben voor de werkwoorden. Hier heb je hem. Kera, bin, bebe, bai. En we hebben ook gezien dat kunnen, por, in de verleden tijd ook een a-klank heeft. Dat zijn de 3 a-klanken. Pora, bai, pora, bin, pora, via. En nou, mister, bai, mister, bin en mister, via. Zie je, deze 3 geluiden, a-klanken, gaan alleen maar naar de werkwoorden. En deze, om de structuur hetzelfde te houden, dan zien we dat mister komt. Waarom daarbij? Want eerst hadden ze deze, die komt uit het Spaans. Cinco, moeten. Ik moet werken, mi, mister, traga. Ik moest werken, mi, mistera, traga. Ik moet werken, mi, cinco, traga. Ik moest werken, mi, cinco, traga. Deze hadden ze groen gemaakt. Toen ze deze al groen hadden gemaakt uit de Spaanse taal, tener que cinco, voor de verleden tijd, zeiden ze, ja, maar we hebben toch altijd 2? We moeten die A ook erin zetten. En toen vroeg die Engelsman, klinkt die cinco alleen niet een beetje erg Afrikaans? Toen vroegen ze aan die Engelsman, wat zeg jij in het Engels? Hij zei, must. Must. En wat zegt u in het Nederlands? Want die zat er ook op natuurlijk toch? Ja, die Nederlanders, als die er niet bij zitten, dan is het niet goed hoor. Mistera. Moeten. Must. Moeten is mistera geworden. En mister. I must. Moeten. Mister. Oké? Nou, dit is de Engelse invloed weer op die boten. En we zien dat dit gemaakt is door de Europeanen. Bon. Ik moest werken. Mi
tatinku traga. De andere manier is hetzelfde. Ik moest werken, mi mestera traga. Zie je, dan komt die A voor de verleden tijd altijd erbij. Ik moet gaan, mi mester of tinku bai. Ik moest gaan, mi mestera bai. Ik moet werken, mi tinku traga. Ik moet werken, mi mester traga. Op die manier moet je het gewoon eventjes lekker uitzingen en schrijven als je wilt 1 keertje. Niet te vaak schrijven, want mensen die schrijven die praten niet hoor. Zeker weten. Dus 1 keer uitschrijven op je schrift en gewoon uitzingen met alle werkwoorden die je al kent, kan je hier dan inzetten. Oké? Nou, dit was het dan voor moeten. En dan gaan we natuurlijk ook nog naar hebben. Er is, er zijn. Die leren we in deze ook. Voor hebben, er is, er zijn. Laat hem even hier zetten eerst. Kijk, hebben is het wanneer de mensen erbij staan. Dus als we mensen erbij hebben, dan pas kunnen we praten over hebben. Als er geen mensen bij zitten, wat zit er dan bij? Mi, no, a. Zie je dat ze voor die tientje staan? Ja, dus dan zetten wij het ook voor die tientje wanneer we willen zeggen er is geen. Zie je, er is, er zijn of er waren geen. Dan gaan we gebruiken dezelfde klank met 2 verschillende betekenissen. Daar gaat hij. Ik had pizza. Mi tatin pizza. De schrift erbij. Het blijft lang genoeg op je screen dat je het over kan nemen. Hè? Ik had pizza. Ik vandaag heb pizza. Ik had koffie. Ik heb koffie. Ik heb een auto. Ik had een auto. Juist. Ik heb geld. Ik had geld. Geen pizza Gerda. Geld, geld, geld. Pizza, ja geld. Plakka. Ja dames en heren, je ziet het. We doen dit dus met al de personen. Even verder gaan met jij. Had jij pizza? Had je geen pizza? Mooi zo. Had je koffie? Heb je koffie? Heb je een auto? Had je een auto? Ja toch, auto. Heb je geld? Had je geld? Nou zeg, mooi. Dames en heren, dat was de 10, hè? En nou gaan we eventjes met er is, er zijn er vandoor. En daarvoor ga ik nou deze kaart ophangen. Waarom? Omdat er geen pizza is. No tin pizza. En er was geen pizza. No tatin pizza. Makkelijk? Ja toch. Als er wel pizza is, wel, si tin pizza. Als er wel koffie is, si tin koffie. Was er wel koffie, vragen we nou. Si tatin koffie. Was er wel een auto? Si tatin auto. Was er geld? Tatin plakka. Ik heb nee en ja weggelaten, hè. Was er een auto? Tatin auto. Was er koffie? Tatin koffie. Vandaag. Is er koffie? Is er een auto?
Is er geld? Was er geld? Was er een auto? Was er koffie? Is er geen koffie? No, geen koffie. Is er wel koffie? Si, 10 koffie. Is er geen geld? No, 10 plakka. Zingen, zingen hè. Is er wel geld? Si, 10 plakka. Nou, jij mag verzinnen en zetten wat je wilt hier hoor. Hé schatten, dit was het dan. Hebben, hadden, er is er zijn, er was er waren. En de les is nou weer op. Tot de volgende les, want we moeten nog 1 groepje van 2 doen. Oké, ayo, mita wakbosnang otrosimang. Bom bom. Even trainen, ja ja ja. Goed zo. Mooi. Mooi. Boek, great, master, een 10 voor papiamento, ayo! Overnemen in je schrift, hè?